Wij gaan ons project pizza maken. We maken een pannenkoeken met chocoladesaus. Wij gaan 2 overheerlijke spaghettis maken. Linde ging de onderkant van de pan gebruiken als snijplank. Een tefalpan? Ja, een tefalpan. Weet je hoe dat werkt, een tefalpan? Je mag daar nooit in snijden, want dan is het kapot. Voilà. En in de binnenkant? We zijn een bij Marie aan het doen met een diameter van 5 meter. En 30 liter water. 30 liter water. Nu gaat dat kei traag gaan. En is daar warm water ingegoten of koud? Is dat aan het smelten, Louise? Ja. Staat er niets in brand bij? Ja, ik gemerkt dat ze zo eigenlijk geleidelijk aan omzeten aan het opeten zijn, terwijl ze dan het klaarmaken zijn. Dat is een nieuwe trend in de kookwereld. Ja. Hey Bie, komt dat hier allemaal in orde? Ja.